spiders over there. Let me see you carrying it feels like magic. Lisa, Amy en Shelley in Dokkum. Alles eerder in Dokkum geweest? Ja, zijn we al eens geweest. Zeker. Maar we zijn ontzettend blij om weer terug te zijn en op zo'n prachtig evenement. We hebben er zin in. Hebben jullie nog iets speciaals voor Friesland in petto vanavond? Ha. Ja, zeker. Nou, we hebben zeker wel hele toffe liedjes waar ze natuurlijk allemaal mee kunnen zingen. En we spelen met een prachtig orkest. Ja. We hebben vanmiddag al eventjes gerepeteerd met ze en dat klonk hartstikke goed. Dus ik denk dat het echt een waanzinnige avond wordt. Nee, en waar kijken jullie het meest naar uit? Oeh, dat is moeilijk. Dat is moeilijk te zeggen, Ja. maar want ik denk eigenlijk alles wat bij elkaar komt, dat maakt het compleet. Ja. En dat is het natuurlijk ook zo leuk om te doen. Ik denk wel nu het publiek er allemaal is, er zijn volgens mij hartstikke veel mensen. En we merkten vanmiddag al dat iedereen heel erg enthousiast is, er heel veel zin in heeft. Dus ik denk als iedereen lekker meezingt, ja, dan wordt het wel één groot feest. Zeker, het lijkt mij ook. En hebben jullie ook iets speciaals voordat jullie optreden? Iets van een gewoonte van, iets van een... Dat je Ritueel of ritueel. Ja, soms. Dus af en toe doen we hem, hè? Ja, dan doen we even zo. Haken de oortjes in elkaar. Van O en dan doen we OG. Nou, super, super. En ja, jullie theatertour zit ook binnenkort op de planning. Hoe loopt dat? Gaat hartstikke goed. Ja, we hebben die in het voorjaar al gedaan, dus dit is een reprise daarvan. En de 18e deze maand start het en dan gaan we weer lekker door heel Nederland. Hè. Het is ook een Nederlandse show, alleen maar Nederlandstalige liedjes. Dat is voor het eerst dat we dat ook doen. Ja, dus wij hebben er weer heel veel zin in. En gaan jullie Lights en Shadows vanavond ook nog doen? Die gaan wij. Ja, zeker. Nou, dat is het allereerste liedje waar wij mee opkomen eigenlijk. Yes. You should never cry no more, feeling all alone and insecure. You have been going through these stages. Now it's time to turn the pages. We're gonna stand in line and not give up, but walk there on. Let everybody go. Through lights and shadows.